Com'è cominciata io non saprei. La storia infinita con te. Dit is België. Dit is Koning Sem. En als u nu naar links kijkt, dan ziet u het huis van Simon Tahamata. En daar ga ik nu naartoe. Ja! Hoe is het met je? Goed. Ci vuole pensiero, perciò lavoro. Ja! Die Tahamata's die zitten er even prettig bij. Kijk eens even. Ik heb nog even gezocht in mijn persoonlijk videoarchief. Mm-hmm. En ik heb weer leuke oude beelden gevonden. Kijk even met me mee. Die voorkust, hè? Dit is in die voorkust, hè? Ja. Dit is Jan Eversen. Oh god, die gaat even wat doen, hoor. Volgens mij bekken. Tegen leuk. In die voorkust hadden ze een ijsbaan en er kwam een wedstrijdje tussen Simon Tahamata en... Jan Eversen. En Jan Eversen, ja. 1, 2, 3. Oh, Simon die kan bijna de bocht niet houden. En loopt daardoor een behoorlijke achterstand op. En Jan Eversen toch een meter of drie gepakt. Simon gaat afsnijden nu. Ja, dus Jan Eversen die wint duidelijk. Let op het snoertje, Simon. Ja, we hebben wel niet zin. Dat was bijna 18 jaar geleden, hoor. Het is 18 jaar geleden. Ja. Leuk, hè? Leuk om het terug te zien. Heb je nog een gitaar in huis? Ik heb nog altijd dezelfde gitaar in huis. Je hebt nog altijd dezelfde gitaar? Natuurlijk. Pak hem even. Altijd hetzelfde. Mijn vraag is natuurlijk... Wat wou je zou je nog één keer iets voor mij kunnen spelen? Beta inin mau pulang ke Amboinae, pulang ke kampungku di Maluku. Beta inin mau pulang ke Amboinae. Keliling lautan, laut yang biru, di mana pohon sagu melambe-lambe, kami berlayar memakai arung bayi beta ini. Pulang ke Amboinae, pulang ke kampungku di Maluku. Nou. Goed, Simon. Ja? Ja, je kan het nog steeds. Ja, maar dat verleer je niet, hè? Nee. Bruin. Ja. De bruiloft, Simon. Dat was 18 december. 1981, hè? Is er nou iedereen zo aan het lachen, Simon? Je was aan het lachen, omdat ik te vroeg was. Oh, je was te vroeg. Simon, ga zo door. Dat ik heel veel hoor. Tahamata heeft gescoord. En nu ik hoor. Mooi, hè? Ben je getrouwd? Ja, je moet happen. Ja, Simon. Kijk. Of mijn leden vanaf ook. Ja. Dit is mijn vrouw Jomi. Ze komt uit Moordrecht. En het is een schat van een vrouw. Kijk, we weten dat jij er nog bent. Ja. Maar is Jomi er nog? Jomi is er zeker nog. Wie is er nog? Dit is leuk om te zien. 18 jaar later en nog steeds gelukkig.